Well, you couldn't have come at a better time. Diddly diddy diddly dee. You couldn't have come at a better time. Not if you tried. Not if you tried. Hello! Whiskey-liefhebbers, Jock hier bij Bresser & Timmer. En je merkt, ik ben vrolijk. Ik ben vrolijk. Waarom ben ik vrolijk? Ik heb Tilling in de hand. Tilling uit Dublin's Fair City, where the girls are oh so pretty. Opgericht door Jack en Steven Tilling. En ze hebben hun prachtige Ierse whisky, die we allemaal heel goed kennen en enorm waarderen, hebben ze laten rijpen op een rumvat. Maar niet zomaar een rumvat, nee. Er is een rum dat tijdens de tropische dagen in de koloniale tijd, dan noemden ze dat een Stiggins Fancy. Een Stiggins Fancy, chap. Dat deden ze dan rum met pineapple, met ananas samen. En dan hadden ze dan een mooie, frisse smaak aan de rum tijdens de warme tropen in het West-Indische gebied. Nou, Plantation is een rum-onafhankelijke rumbottelaar. En die hebben een aantal van hun vaten verkocht, neem ik aan Tilling, en die hebben hun whisky in laten rijpen. En in dit geval hebben ze het laten rijpen in een rumvat die rum en ananas samen heeft gehad. En dit is een Stiggins Fancy Irish whisky. Zoals jullie weten, Ierse whisky is 3 keer gedestilleerd, sowieso zachter en ronder en toegankelijker dan Scotch whisky, dat doorgaans is. En dan ook nog eens een keer met het rum die de smaken geeft van tropisch fruit. En ook nog eens een keer een rum die een ananasrum heeft gehad. Dat geeft het dat mooie, lekkere, fruitige, lichte, speelse smaak. Gelimiteerd. Voor over de hele wereld is er nog geen 5000 flessen. Echt. En zij exporteren over de hele wereld Tilling. Dus echt een heel gelimiteerde botteling. En wij hebben wel hier in Nederland een aantal. Dus ik zou zeggen, ga naar de betere slijter en bestel een Tilling Pineapple Rum Cask. Stiggins Fancy. Slange.